Het TVK werd mede mogelijk gemaakt door de volgende participanten. En de carnavalspartners van TV Limburg zien Highlight International, Jarden Goldstein Uitvaartzorg, We Helpen, Van der Biezen Travel en Tetru Carnavals- en Feestartikelen. Ja, welkom terug bij de grote finale van het TVK 2016. En de sfeer zit er ontzettend goed in, hier in Heidhuizen. En we zijn nog lang niet klaar, we gaan nog weer met hier een feestje te boeien. Zit je er klaar voor? Oh, heerlijk. Dan gaan we naar Grubbevorst. Ja, want volgens mij als hij Grubbevorst geboren is, dan weet ze pas echt wat feestvieren is. Dat bleek wel weer uit het volgende duo. Vorig jaar vieren ze door tot in de laatste uurtjes, maar ze kennen graag in het team. Wie gaat je dat doen? Ja, wat zal ik zeggen? Gewoon geen tijd hebben, we. Gewoon genieten. Maar we willen overal zien. Maar dat gaat niet. Dus hebben we geen tijd. Dus geen tijd te verliezen. Dus geen tijd gewoon, eigenlijk. Geen tijd, gewoon optimaal genieten, Ja, niet precies. slapen, doorgaan. Ja, zolang het kan wel, ja. En wie lang hield ze dat vol dan? Zolang mogelijk, hè. Ja, we hebben toch geen tijd. Je hebt geen tijd, nee, geen tijd, maar je moet ik wel binnen de aantal minuten dadelijk houden op de bühne. Ja, dat is wel heel erg jammer, maar als we van de bühne afzien, dan bouwen we een feestje verder in de zaal. Tot wie laat? Totdat dat we moeten gaan. Gewoon dat tot het afgelopen is. Liefst leed dat het afgelopen is. Gewoon doorgaan. Geen tijd. Ja, geen precies, tijd. geen tijd. Wie doen die lui dat in Grubbevorst? Die gaan gewoon door, hebben geen tijd, gaan vieren maar weer. Maar Luc, wie zit er met een tijd? Ja, dat heb ik niet. Heb ze niet. Het is namelijk, je moet nu de bühne op. Ja. Ja, maar dat is lastig als je geen tijd hebt, hè? Ja, Ja, jongens. we willen niks verliezen. Nee, ja, maar... Goed nu maar. Die Luc uit Grubbevorst, ik vraag me aan wie ze door, maar die kennen echt geen tijd. Luc en Eve. Ja, je ziet het. Heb je nog een beetje zin in? Tweemaal, dus start de bal maar snel in, want we kunnen geen tijd. Is het nog lang niet nu? En zit de klok van wal? Alleen maar de geluk. Wat is dan het geval? Minuut, seconde om. Het is zekerste bal. De vaste novens klopt dit door. En het mensjes groeit met z'n. Wat doe ik nu? Ik zit in een spagaat. Is het nou vroeg of is het toch te laat? Nee, wie heb ik geen tijd te voorlezen. Want joh, ik kom me hier op tijd. Gewoon ik ga toe de straat. Nee, wie heb ik geen tijd te voorlezen. Want joh, ik heb nu geen tijd. Dus kom er nog nooit te laat. Ik moet nu echt naar huis. Zeg het dan keer op keer. Door voor als de moes. Dat is er nooit meer. Kom ik dan in mijn strot en heel weer roze haar.
Venrooy vandaag. 3 finalisten, maar ene daarvan, of ja ene, het zijn 4 manslu, die stonden nu neven mij. 4 hele knappe Casanova's vind ik het eigenlijk. Ze glitteren van alle kanten, maar stilletjes voor aan Limburg. Nou, ik ben Rent. Ik ben Tom. Ik ben Timo. Ik ben Ruan. En hoe zou ik denken, 4 vreugd van hen, want dat zit je. Ik zou denken dat die mensen gewoon een putje gaan voetballen, maar Nee, meestal niet. het chicste wat hier vind ik, is gewoon gek doen. Ja, dat klopt. Wie is dan de grootste gek van ik 4? Nou, dan denk ik toch wel Timo. Toch wel. Timo lacht meteen. Maar wie komt het dan? Want wat maakt hem dan zo gek? Ja, gewoon Timo die heeft altijd wel gewoon wat lolligs te vertellen of zo. Of ja, dat is het gewoon eigenlijk. En dat doet meestal ook de gekste dingen, dus. Je mag best wel zeggen hè, wat die gek doet. Je hoeft hem niet te beschermen Ja, hier voor maar- heel Limburg. Jullie schrijven dat jullie het ontzettend leuk vinden om gek te doen. Volgens mij, vooral u, zijn dit de ideale partners. Zit je nog vrijgezel? Ik wel. Ik niet meer. Jammer. Ik ook. Ik niet. 2 van de 4 is nog mogelijk.
uit en donderdom vandaag met. Lin en Isabelle. En het zijn 2 ontzettend getalenteerde dames, want Isabel, jij bent ontdekt door Opera Zuid, hè? Ja, ik mag daar in een opera mee gaan doen, ja. Want jij hebt een hele bijzondere stem. Ja, een soort van, ja. En een heel bescheiden meisje. Andere kant, Lin, die heeft ontzettend veel ervaring met betrekking tot toneel. Ja, dat klopt. Ik zit nu het 4e jaar al op Laagland. En ik zit ook bij de toneelvereniging in Put. En ja, het is geweldig. En samen met uw talent heb je heel goed ervaring en heel goed beleid, maar toch het allerchicste blief, de vastelovend. Ja, dat is toch echt wel geweldig met de vastelovend. Want jullie zijn ook echt de dikke vriendinnen, hè? Ja, we zitten bij elkaar op school en in de klas. En dan samen carnaval vieren, dat is toch het mooiste wat er is? Ja. Wie gaat hier dadelijk het publiek bespelen dat ze helemaal in trance zijn van u tweeën? Ja, we gaan natuurlijk supergoed. Ja, we gaan natuurlijk allemaal heel veel samen Spaß maken. Ja, het wordt gewoon geweldig. We gaan het gewoon doen. Voor de jullie die ons nog niet kennen, dit is Isabel. En dit is Lin. En samen zijn het weer, samen Spaß. Isabel en ik liken alles. Daarom mag ons nu een nummer, ik like dich. Maar, likest du mij? Ik like dich, likest du mij? Dan zijn we buiten het leven. Ik like dich, likest du mij? Het beste wat je mij doet, zal ik dich geven. En de la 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 la. En de la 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 la
Samenspas. We gaan dadelijk ook nog wel weer met samenspas maken met z'n allen. Maar Geert Toes zal toch nog even door moeten wachten. Want we gaan er even tussenuit voor de reclame. Tot zo! Het TVK werd mede mogelijk gemaakt door de volgende participanten. En de carnavalspartners van TV Limburg zijn Tattoo Expo Maastricht, Euro Indoor Karting en Bowling Zwalmen, AV Point Europe, EBM Security en Carnavalswiertz.